Ik ben bang dat ik dan gecanceld word als ik dat zeg. Kan dat? Ze hoeft niet woke te worden. Is Nederland woke genoeg? Heel gevaarlijk wat je me vraagt, Sjort. Ik denk dat Nederland op dit moment best op de goede weg is om meer woke te worden. Maar er zijn altijd situaties waarin dat een stuk beter kan, ja. Ik vind het een beetje, zeg maar, het kan twee kanten op. Ik denk dat we wel een beetje woke genoeg zijn. Ik vrees dat het wokisme, zo gezegd dan, toch ook erg dat neigt naar de cancelcultuur. En dat vind ik zeg niet goed. Ik denk dat er altijd ruimte moet blijven bestaan voor open debat. Kijk, woke is een beetje zo'n begrip waar op een gegeven moment alles onder is gaan vallen. Ik ben heel sarcastisch en sommige van die grapjes die kan ik gewoon niet maken omdat het niet woke genoeg is. Ja, ik zou niet zeggen dat we woker moeten worden, maar ik zou niet zeggen we moeten minder woke worden. En ik denk dat ze daar in het onderwijs wel iets meer aandacht aan mogen besteden. Ik vind mijn meningen soms niet zo erg, maar sommige mensen die kijken me dan echt aan van wat zeg je nou weer?